We staan hier bij de inloopavond van MABIB. Kunt u zeggen over welk gebied het gaat? De meeste kernen die hebben een coaxkabel. Dus die hebben in principe al een redelijk snelle internetverbinding. Dus deze actie om glasvezel aan te leggen is met name bedoeld voor het buitengebied, waar ze in 9 van de 10 gevallen nog een simpele koperen telefoondraad hebben. Over hoeveel adressen gaat het hier? Het gaat totaal om 2650 adressen. En hoeveel hebben zich nu al ingeschreven? We schuurden vanmiddag tegen een 35% aan. Wat zijn de voordelen van glasvezel ten opzichte van een satelliet of van een telefoonkabel? De echte voordelen van glasvezel is dat het met name veel sneller gaat. Dus veel meer mbits per seconde. En dat de stabiliteit veel groter is dan andere internetvoorzieningen. En over welke factor hebben we het dan hierover? Nou, ik hoef me naar mezelf te kijken. Ik heb zelf thuis, als ik mijn internetsnelheid meet, een downloadsnelheid van 8 Mbit en een uploadsnelheid van 1,6. En het meest simpele pakket wat je nu kunt krijgen is 50-50. 50 Mbit up, 50 Mbit download. Maar het kan zelfs uploaden tot 800 Mbit per seconde. Dus het is maar net hoe gek dat je het wil maken of hoe snel dat je wil zijn. Alles is een factor 100 sneller en beter dan nu het geval is. Je moet ook niet echt alleen naar vandaag kijken. Je ziet dat internetverbruik steeds meer toeneemt. Steeds meer apparaten worden aangesloten op internet. De bestanden die je uploadt en downloadt worden steeds groter. Daarnaast willen steeds meer mensen interactief tv kijken. Met video on demand, films downloaden, films uploaden. Daar heb je echt een hele grote capaciteit voor internet voor nodig en ook een hele stabiele verbinding. Daar komt ook nog bij, wat sommige mensen ook vergeten, is dat mensen willen ook steeds langer thuis wonen. Waardoor bijvoorbeeld zorg op afstand ook steeds belangrijker wordt. Dus ja, uiteindelijk is ook een hele goede stabiele internetverbinding, soms zelfs van levensbelang. Dus je kunt nu wel zeggen van, ik heb nu een telefoondraad en voor nu is die perfect, dat geloof ik meteen. Maar als je naar de toekomst kijkt, ja, dan moet je echt naar glasvezel. Wil je aansluiting blijven houden bij de vraag van morgen. Wat is het verschil tussen nu inschrijven voor 5 februari en zeg maar pas over een jaar als het er al ligt? Er zijn eigenlijk twee dingen. Mensen moeten nu als dus drommel inschrijven. Want we hebben die 50% nodig, anders wordt er niets aangelegd. Dus als we die 50% niet halen, dan wordt er simpelweg geen glasvezel aangelegd. Stel, en daar ben ik nog steeds van overtuigd, glasvezel komt er, want ik ben ervan overtuigd dat heel veel mensen daar ook de meerwaarde van zien. Ja, op het moment dat ze een jaar later instappen, dat kan, maar dan zijn ze simpelweg gewoon meer geld kwijt. Dan betalen ze enerzijds €900 aanmeld en de echt daadwerkelijke aansluitkosten op dat moment. Dus dan heb je het per aansluiting meteen over vele duizenden euro's. Dus om er zeker van te zijn dat het er komt, meld je nu aan. En het is ook nog eens veel goedkoper dan later aanmelden. Het zijn de ouderen die beslissen of er wel of geen glasvezel komt bij hun thuis. Wat vindt de jeugd ervan? Ja, voor de jeugd is dit natuurlijk essentieel. Kijk, we zijn als simpele plattelandsgemeente, chargeer ik maar even, ingeklemd tussen de Randstad met alle ontwikkelingen en Brabantstad. Steden als Tilburg, Eindhoven, De Bosch. En als je mee wilt als gemeente in die vaart der volkeren, dan moet je gewoon connected blijven en aansluiting blijven houden. En een hele grote goede internetverbinding is daarbij essentieel. Dus op het moment dat onze kinderen zich hier willen gaan ontplooien, maar die missen eigenlijk de aansluiting met de rest van de wereld, ja, dan vertrekken ze hier gewoon. Dat geldt voor heel veel jongeren. Dus het is essentieel ook voor de leefbaarheid van ons gebied, dat hier gewoon een hele goede internetverbindingen komen en blijven. Menno, wat zijn de voordelen van glasvezel? De voordelen van glasvezel is voornamelijk de bandbreedte. Het feit zeg maar, dat je ook bijvoorbeeld in zo'n buitengebied een hele hoge snelheid kan halen, ondanks dat je zeg maar, ver van een zogenaamde wijkcentrale af zit. Hè, wat je tegenwoordig ziet met ADSL-verbindingen, die worden zo traag, omdat de huizen inderdaad in de polder staan. Hè, een paar kilometer van, van die wijkcentrale, van dat verdeelpunt, en dan zakt die snelheid in. Nou, met glasvezel is dat niet zo, of dat je nou aan het begin zit of helemaal aan het eind. Die bandbreedte is eigenlijk min of meer gegarandeerd. Dus een van de voordelen. Ander voordeel is toekomstvast. Deze glasvezelkabels die hebben eigenlijk een onbeperkte capaciteit. Dus op het moment dat die bandbreedtegroei er komt, en die is nu al gaande, dan kunnen we daar makkelijk aan voldoen. Als mensen zich nu nog willen inschrijven, waar en hoe moeten ze dat doen?
Nou, het beste kunnen de mensen gaan naar www.mabib.nl. Vul daar je postcode in. En vervolgens krijg jij onderaan de pagina te zien bij welke aanbieders zij meer informatie kunnen inbieden. Op het moment dat zij al een provider hebben gekozen en willen inschrijven, kunnen ze direct naar de website van die provider gaan en daar de inschrijving doen. Zijn er nog vragen? Kijk dan ook op diezelfde MABIP-pagina voor de ambassadeurs. Die kan gebeld worden, kan gemaild worden. Mensen krijgen onafhankelijk advies en kunnen daar iets mee doen. Mensen kunnen ook bellen naar een van de dienstaanbieders. Dus ja, er zijn heel veel mogelijkheden nog. Alleen één ding, uiterste datum is eigenlijk 4 februari, want de 5e wordt de balans opgemaakt. Als de glasvezel komt, kunnen ook alle satellietschotels dan weg? Ja, van degene die glasvezel hebben aangevraagd, daar kunnen eigenlijk alle schotels van het dak af. Alle digitennis kunnen weer netjes ingepakt en teruggestuurd worden. Want je hebt met glasvezel de keuze om een alles-in-één pakket te kiezen. Met interactieve tv, met opnemen, uitzending gemist en dat soort grappen. En eigenlijk ook voornamelijk in HD-kwaliteit. Dus je gaat er echt een heel eind op vooruit. En een veelgehoorde klacht is, zeg maar, als het sneeuwt, dan heb ik geen beeld. Nou ja, we hebben het allemaal gezien een paar weken geleden. Er stonden allemaal mensen hier buiten hun huis in de sneeuw, in de wind, met een stoffer en blik bij wijze van spreken om de schotel weer sneeuwvrij te maken.